Het kon best een paradijs zijn. Het merkwaardigste paradijs dat je je maar kunt voorstellen. Vast staat dat het een tuin was en dat in die tuin, of preciezer gezegd op de drempel ervan, met uitzicht op de tuin, op een ochtend een kalmte en geluk over me heen kwam die ik misschien wel nooit eerder elders heb ervaren. De tuin zelf mocht je niet betreden. Dat was gevaarlijk. In mijn herinneringen keer ik regelmatig terug naar die plek en hij verschijnt ook vaak in mijn dromen. Het strookt er op een bepaalde manier mee, omdat de tuin zelf en het bijbehorende huis vol dromen zaten. We hadden daar allemaal verontrustende nachtmerries, die echter werden gekenmerkt door een immense, haast bedwelmende schoonheid. Schoonheid verbonden met pure angst. Mijn vriend de gitarist vertelde ons 's ochtends een droom waaruit hij wakker was geschrokken. Hij had gedroomd dat zijn geslacht in barnsteen veranderde. Het was doorzichtig en broos als colofonium. Er zat zelfs een vliegje ergens uit de tijd van het trias ingesloten in die honingkleurige steen. Tot op de dag van vandaag moet ik aan dat beeld denken. Ook ik had daar een onwerkelijke droom, maar daarover straks. Ik wil het eerst nog hebben over die tuin. Ik zou hem willen beschrijven en ik moet bekennen dat ik het al meerdere keren heb geprobeerd en elke keer heb ik gefaald. Alsof deze plek elke beschrijving weerstond. Alsof die de woorden verstoten en de herinnering eraan deed zelf denken aan een herinnering aan een droom. Een gedroomde geografie. Alles werd hier voortdurend getransformeerd als een of andere mysterieus gesteente. In een droom leidt een deur nooit naar dezelfde plek. En ook hier waren veel deuren, maar daarover ook straks. Wel, het was een donkere, klamme tuin diep in een dal onder een reusachtige rotswand. De schaduw van de rotswand trok nooit op uit de tuin. Er heerste hier een herfst zonder einde. Het jaargetijde dat waarschijnlijk het beste bij deze plek paste. De tuin bleef klam, verzadigd met water uit de beek die aan het uiterste einde, bijna aan de voet van de rotswand, de zuidelijke grens vormde. Aan de noordkant van de tuin stond het huis. Op het eerste gezicht een doorsnee exemplaar van de lelijke huisjes die je in grote getalen in Tsjechische dorpen aantreft. Het was achter een lattenhek geplant, vlak achter een smal asfaltweggetje, vol scheuren en gaten. Veroorzaakt door herfstregens en dooi in de lente. Het bemoste dak van het lage, slecht onderhouden huis met één verdieping ging voor een deel schuil achter een muur van hier goed gedijend onkruid en andere wildgroei. Achter het weggetje verrees de muur van de oude gemeentelijke begraafplaats. De rijen graven liepen lichtjes heuvel op en je hoefde niet te raden waar de tuin zijn voedingsstoffen vandaan haalde, wat er allemaal met het water meekwam tijdens stevigere regenbuien. Grote stukken van het huis zelf waren aangetast door schimmel en houtzwammen, wat onmiddellijk door de onmiskenbare geur werd verraden zodra we naar binnen gingen. Het huis had geen vaste bewoners en was vervloekt door een of ander eindeloos voortslepend geschil over een erfenis. Als onderwerp van het geschil hield het huis ondertussen door al die jaren heen langzaam maar zeker op te bestaan. Stil overgeleverd aan vocht. Mijn vriend de violist liet ons de twee kamers vol allerlei stoffige rommel op de begane grond zien en twee zolderkamertjes, waar we zouden slapen. We verdeelden de slaapplaatsen. We hadden slaapzakken meegenomen. Mijn vriend de violist had ons afgeraden de dekbedden te gebruiken. Hoewel er hier een heleboel lagen. Er zat te veel leven in. Toen liet hij ons eindelijk de serre zien. Een soort uitstulpend hart van het huis. Als ik heb gezegd dat deze plek onwerkelijk was, niet in woorden te vatten, alsof die was voortgekomen uit een droom, dan doelde ik vooral op die serre. De serre was kubusachtig van vorm. Binnenin stond een tafel, een stel stoelen. De vloer bestond uit oude gebarste tegels en alle overige wanden van de kubus werden gevormd door deuren en ramen. En als ik alle zeg, bedoel ik echt alle, inclusief het plafond.
Deuren en ramen voor ons, naast ons, achter ons en boven ons. Geen metselwerk, enkel het melkglas van de deuren. De een naast de ander, met hier en daar een raam ertussen gepropt. Het was allemaal lukraak aan elkaar gekit en deed denken aan een kas, of eerder, zoals ik met een lichte duizeling bedacht, een glazen Rubik's kubus. Het leek alsof je deze ruimte willekeurig elke kant kon opdraaien. Zoals mijn vriend de violist vertelde, had zijn tante ooit helemaal in haar eentje de serre gebouwd. Haar enige zoon was omgekomen bij een motorongeluk en zij had toen een zomer lang van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat gebouwd aan deze schots en scheve serre met uitzicht op de verzadigde tuin. Ze beulde zich af om maar niet te hoeven nadenken. In haar eentje sleepte ze met zware houten balken, kitte ramen en deuren aan elkaar, worstelde met dat curieuze bouwsel, met dat onbeholpen glazen vogelnest. Ze was bek af, maar ze hield vol. Het materiaal kwam van de sloop van een Praagse flat. Ze kon het zo meenemen. Al die ramen en deuren. Hoeveel verdriet zat daarin vervat? De serre leek een bassin van iets onbeschrijfelijks. Van iets wat lang geleden het hele huis en tuin erachter had doordrenkt. Tante was al oud en ze was haar geheugen kwijtgeraakt. Ze kwam hier al lang niet meer en langzaamaan waren al die verre verwanten om haar heen gaan cirkelen om op allerlei manieren haar bezittingen, waaronder dit curieuze huis, aan haar te ontfutselen. We zaten in die trieste Rubik's kubus en staarden naar de verregende, wegrottende tuin. Het miezerde. De regen tikte zachtjes tegen de ramen in het plafond. Van alle kanten, en tegelijkertijd leek het nergens vandaan te komen, viel een zwak, troebel licht naar binnen. De tuin lag stil en een beetje dreigend voor ons, met een stel halfdode, verwilderde appelbomen, wegkwijnend in de buurt van het huis, een hoop onkruid en een platgetrapt paadje naar de beek, waar mijn vriend de pianist zich op een onbewaakt ogenblik onbezonnen op begaf. Hij speelde weliswaar gitaar, maar hij hanteerde een bijzondere techniek door met beide handen op de gitaarhals te spelen, zoals op pianotoetsen, om een kijkje in de omgeving te nemen. Mijn vriend de violist riep geschrokken dat hij direct terug moest komen. Dat doe je niet, de tuin ingaan. Vragend keken we hem aan. Het is gevaarlijk, legde hij verontschuldigend uit. En zo hoorden we dat de hele tuin geteisterd werd door een plaag. Een merkwaardige meid, de violist kon niet op de Tsjechische namen van komen, had er bezit van genomen. De violist had lang in Duitsland gewoond, waar hij met zijn broers in een strijkkwartet speelde, en van sommige uitdrukkingen kwam alleen de Duitse variant bij hem bovendrijven. Herbstmilbe, zei hij, de tuin wemelt ervan. Hij probeerde ons het Duitse woord te beschrijven, maar zelfs nu nog ontbrak het hem aan de juiste termen. Herfstwezens, zei hij. Mijn vriend de pianist keerde onverwijld terug. Herfstwezens. Wat doen ze? Vroegen we. Je kunt ze niet zien, legde de violist uit. Ze zijn felrood gekleurd. Ze lijken net op van die fluweelachtige spinnetjes, maar je kunt ze alleen onder een vergrootglas zien. Ze liggen op de loer in het gras, het stikt ervan. Ze klampen zich vast aan je broekspijpen, kruipen naar je huid en klimmen omhoog, zei hij wijzend ergens naar de regionen van zijn liezen. Daarheen? Vroegen we ongerust. De violist knikte ernstig. Ja, daarheen. De pianist begon instinctief zijn broekspijpen af te kloppen. Dat heeft nu geen zin meer, merkte de violist op. En de pianist trok bleek weg. En wat doen ze daar? Vroegen we steeds ongeruster. Ze zuigen je bloed op, zei hij verontschuldigend. Ze boren zich in de huid en zuigen bloed. Het jeukt als de neten. Op de vraag wat je er tegen kon doen, antwoordde hij wederom verontschuldigend. Niet de tuin ingaan. Verder valt er nu niks meer aan te doen. Als ze zich volgezogen hebben, gaan ze weer weg. Na een dag of 14. De pianist werd nog een slag bleker. Misschien heb je geluk gehad en zijn ze niet op je gesprongen, probeerden we hem gerust te stellen. Tja, misschien wel,
zei de violist en hij sloeg zijn ogen neer. Het was maar al te duidelijk dat hij wel beter wist. 'S avonds hebben we ons op de serre bezat. We zaten tot diep in de nacht te praten en hielden de tuin in de gaten die daar ergens in het donker steeds was. In de verte golfde de beek smakkend over de keien en af en toe meende ik duizenden onzichtbare herfstwezens te horen die zich met onheilspellend geritsel door het gras bewogen. Stilaan dropen we af om naar bed te gaan. Ik excuseerde me als eerste. Ik heb nooit tegen drank gekund en mijn hoofd liep al om. Ik hoorde nog net mijn vriend de pianist de anderen toevertrouwen, we waren hier allemaal mannen onder elkaar, dat het al was begonnen. De violist was met hem begaan en adviseerde hem om vooral niet te krabben, want dat zou het alleen maar erger maken. Maar toen voegde hij eraan toe dat het zonder krabben niet harder was. Dat hoorde ik al vanuit het zolderkamertje waar ik in mijn slaapzak kroop en in de muffe lucht van schimmel bijna onmiddellijk in slaap viel. Ik denk dat ik nog nooit eerder zo diep heb geslapen. Ik ontwaakte uit een van die dromen die je laten twijfelen welke realiteit de ware is, waaruit en waarin je eigenlijk ontwaakt. Ik droomde van een priester die onder een vallende klok terechtkwam. Die priester was ik, in die droom sprak dat vanzelf. Het ongeluk betekende zoveel dat een reusachtige klok op me viel. Hij verwondde me niet, het was enkel dat ik nu onder een stolp zat. De klok had geen klepel. Er gulpte iets uit mijn oren, een kleverige warmte. Ik hoorde niets. Een onbeschrijfelijke doodsangst raasde door me heen, zoals je die vast voelt als je levend wordt begraven. Ik wist dat de lucht op zou raken. En toen kwam er nog een andere angst bij. De wonderlijke overtuiging dat er buiten iets was gebeurd, dat dit ongeluk er niet los van stond, dat de wereld ondertussen ten einde was gekomen, dat er niemand was die die klok kon optillen en me kon redden. Toen werd ik wakker en terwijl de claustrofobie allengs weg ebde en om me heen onwillig iets van een ochtend werd geconstrueerd, welde het gevoel van een ongelooflijke opluchting en een enorm geluk in me op. Nog geheel in een roes liep ik naar beneden en ging in de serre zitten. Onaangedaan lag de tuin daar met zijn appelbomen en zijn paadje. Ik zoog de frisse, van vocht doortrokken lucht op en nam een flinke slok van het metalig smakende water uit een oude gebutste beker. Daar ergens in het gras bewogen zich die wezens, die kleine herfstbloedlichaampjes. Ik zat naar al die ramen en deuren om me heen te kijken en opeens bedacht ik dat het zo slecht nog niet was dat de tante van de violist haar geheugen was kwijtgeraakt. Misschien was daarmee ook de pijn weggespoeld. Pijn die als onzichtbare mijten op het geheugen parasiteert, maar uiteindelijk uit zichzelf weggaat. De pijn zuigt zich vol en gaat eindelijk weg. En dan keert schuchter, langzaam het geluk terug. Het uitgestelde geluk. Boven ontwaakte zojuist mijn vriend de gitarist uit zijn nachtmerrie over zijn barnstenen geslachtsdeel. Rondom ons die rottende tuin. Een uitgebreid bloedbeeld in het gras. Een motorrijder die lang geleden was doodgegaan, voor altijd behekst in de tuin, verbrokkeld in tienduizenden herfstwezens, hun weg zoekend naar de lendenen, tevergeefs een weg terugzoekend naar de moederschoot, een weg naar huis. Lichtjes tikte de regen weer tegen het glazen plafond. Ik keek naar het melkgroene, door gebrek aan zonlicht verpieterende gras. Naar de rode vlekjes van wilde appels die in de lucht leken te zweven. Op mijn gehemelte proefde ik de metalige smaak en ik was nog steeds op dezelfde mysterieuze wijze gelukkig. Het kon best een paradijs zijn, bedacht ik. Het merkwaardigste paradijs dat je je maar kunt voorstellen.